tijd mag ophooien, ging weer als de brandweer. Ja, ik heb veel gelopen denk ik, dus wij zitten nu wel doorheen hoor. Vooral hard ook. Ja, het was de bedoeling dat ik op alles ging lopen wat er te lopen viel en volgens mij heb ik dat gedaan en ja, lekker dat je hem wint. Loop je dan echt op alles? Ja, ik loop op alles. Ja, ook al hou je hem niet, een paar ballen ook, kon ik hem eigenlijk niet hebben. Maar ja, als je loopt en met overtuiging denk ik dat je altijd kans maakt om die bal te hebben. En ja, ik heb alles gegeven denk ik, 90 minuten. Ik merk ook een beetje dat je wat volwassener wordt in je spel. Ja, dus, bij het begin ben ik ben natuurlijk jong en je moet doseren eigenlijk. Dat vind ik nog steeds wel lastig, maar ja, momenten simpel spelen dat het moet. Soms één keer schiet ik vanaf de midlijn. Nou, ik weet niet waarom ik dat deed, maar dat zijn die dingen die er naar uit moeten. Maar nee, zoals ik al zei, ik loop op alles en dat kenmerk ben ik ook wel een beetje. Je speelt ook lekker met het publiek. Ja, nee, ik zat er helemaal in, man. Ik denk die 1-1, ik denk we gaan die 2 maken. Ik denk het publiek mee, weet je wel. En als je dan het publiek meekrijgt en nou ja, ik denk dat ook wel helpt. Wat doet het dan met je als ze jouw naam gaan scanderen daarna? Nou ja, voor mij is het, ik vind het wel leuk. Ik heb het natuurlijk nog niet meegemaakt. En ik krijg er wel een extra boost van als het publiek zo positief is. En ik denk dat het publiek dit jaar toch wel aardig bezig is ook. Dus die verdienen ook een compliment. En ook hoe ze hier bestaan met z'n allen en toch geloof in bleven houden, daar heb ik wel respect voor. Als ik jou zo zie voetballen zo onbevangen, dan denk ik dat jij nog steeds in een droom leeft. Nou ja, weet je wat het is? Elk voetbalpotje, het is het belangrijkste is dat je plezier hebt, denk ik. En zolang je plezier hebt, dan komt het allemaal wel goed. Zolang ik plezier heb, is het helemaal mooi. En ja, dat is het belangrijkste en dan komt het allemaal vanzelf. En plezier heb jij? Ja, ik vind het leuk om te voetballen. Het liefst voetbal ik vanavond nog een wedstrijd bij wijze van spreken. Omdat ik je zit er toch doorheen, zeg je net? Ja, nee, ja, ik wil altijd voetballen. En of het nou op jong is, met jong op maandag. Met het eerste op zaterdag het liefst natuurlijk. Maar nee, ik hou van voetballen en blij dat ik 90 minuten heb kunnen maken. Zit je nog steeds in die droom? Ja, ik wel hoor. Ik kan het nog steeds niet bevatten, nee. Op een wolk? Grote wolk, inderdaad. Dat gaat ook hard dan, denk ik, hè? Heel hoog en heel hard, ja, precies.